Naast mij loopt wonderboy Ryan Bonida, remember the name. Speelt bij Anderlecht U12, speelde laatst trouwens een toernooi, Premier League toernooi met City, United, Chelsea, Barcelona deed ook mee. En wie wordt beste speler? Deze man hier zo. Hij is een beetje bescheiden, maar dat komt goed. We gaan meer over hem te weten komen. Hij heeft skills. Yeah, that way. Dribbles. I need that moolah by Tuesday. Goals. Yeah, that way. I low key feel like funk sway. En paasjes. If you're alone, let me know now. Pass it over, go down. Shotgun, you got me shut down. You know how we came, top down. You know I spend it, though you know lie. We got them bricks, mola. Round and round. Pasen. 073 heeft dat in de comments achtergelaten. Ik had een filmpje van Ryan Bonida met allemaal hoogtepunten met skills, dribbles, assists en noem maar op. En jij stelt als vraag, kan je ook pasen? Nou, dat heb je net gezien. Jij hoeft die niet te beantwoorden. Volgende vraag. Jarno Peters, jij vraagt of hij fan is van Carrasco. Ryan, ben jij fan van Carrasco? Ja, ik ben een fan van Carrasco. Ik heb samen een foto met hem. Een foto? Ja. Hoe dan? Gewoon, hij en ik. Maar ken je hem of zo? Of wat? Ja, ik ken zijn broer en ja, ik ken hem ook. Hoe ken je hem? Hij woonde vroeger in mijn kleine stad. Hij woont bij jou in de stad? Ja. Voetbalt hij ook op het pleintje waar jij bent? Ja, vroeger wel. Maar Vroeger? nu is hij wel in Spanje. Komt hij niet meer? Nee. Kom op camera. Als hij misschien zit te kijken, zeg maar tegen hem dat hij bij het pleintje moet komen. Ferreira Carrasco, ik hoop dat je binnen een jaartje of maakt niet uit, dat je naar onder de brug komt en we gaan we een klein matje spelen. Dan ga je hem een panna geven. Ja. Het is tijd voor FC Gun iets. Oh, die was vers hè? Ja. De vorige keer kon je een shirt winnen van Aubameyang. Check deze, gesigneerd en al. En de winnaar die komt nu in beeld. Kijk eens wat ik hier heb. Een nieuwe FC Gun iets. Een shirt van Ryan Bonida. Wat moet je daarvoor doen? Heel simpel. Like deze video. Je moet geabonneerd zijn. En ik laat Instagram kanaal van hem in de beschrijving achter. Je moet hem volgen. Maak hem maar helemaal gek op dat kanaal. Ja? Ga maar slijmen. Hij is om te kopen hoor. Je kan gewoon slijmen. We zeggen Ryan alsjeblieft dit, zo. En dan komt het helemaal goed. En dan maak ik in de volgende video bekend wie de winnaar is van dit shirt. En het zou wel tof zijn als je ook je handtekening erop zet. Je hebt al een handtekening? Ja. Oké, dit is geen contract hè? Ik ga stiekem ook hem volgen op Instagram en ik ga ook een comment achterlaten. Want ik wil dit shirt eigenlijk wel winnen. Maak ik kans? Ja. Ja? Dat is gewoon eerlijk hè? Ja. Skiller Monkey heeft gevraagd hoeveel tijd jij spendeert aan voetballen. Ongeveer 1:30 uur. Plus de training in de middag ongeveer 2 uurtjes. Dus per dag? Ja. Dus 3,5 uur per dag? Ongeveer ja. Luister, je bent niet zomaar goed. Je speelt 3,5 uur per dag. Dat is, als ik het goed bereken, oh nu heb ik een probleem. 3,5 keer 7. 7 keer 3 is 21. 7 keer een half is 3,5. Dan kom je op 24,5 uur per week. Lach me niet uit als het verkeerd is. 24,5 uur per week ben jij aan het voetballen. Ja. Dus je ziet het hè. Het komt niet vanzelf. En wat doe je dan allemaal? Voetballen. Ja, bij je ploeg heb je gewoon een training. Maar als je op het pleintje bent, doe je dan 1 tegen 1, 3 tegen 3? Een match 8 tegen 8, 9 tegen 9, soms 11 tegen 2. En dan winnaar blijft staan of zo? Ja. Ik ben een keer op jouw pleintje geweest, was wel druk hoor. Ja. Hier in Nederland wordt er minder gevoetbald volgens mij dan in België. Ja, dat is ook wel. Daarom is België nu ook beter dan Nederland, toch? Ja. Hoezo? België is beter dan Nederland hè. Mr. Wise Guy, je hebt een comment achtergelaten en je zegt, waarom is hij de beste van de wereld? Nou, hij is niet degene die dat zegt, ik ben degene die dat zegt. En er staat van, ja, er speelt een jongetje bij Chelsea en die heeft een afro en die is zeker niet minder dan hem. Weet jij wie hij bedoelt? Denim. Jij hebt hier tegen gespeeld, hè? Ja. Daar hebben we ook... Zo'n jaar. Ja. Die heeft geen kapper. Nee. Maar daar heb je tegen gespeeld, hè? Ja. Daar hebben we ook beelden van. Ja. Die laten we nu even zien. Wat gebeurde daar? Ik kreeg de pas van de corner Ja. en een kleine tikje over hem en dan een soort van volley en trap hem binnen. Oké, ik ga het analyseren, want hij doet er heel droog over. Terwijl echt, dat was een fenomenale goal. Je geeft hem eerst een vooractie. Je doet alsof je daarheen gaat, je komt terug. Ja. Hij kijkt zo van, hé, wat is gebeurd?
Dan ziet hij jou daar wegrennen. Wilt hij snel gaan corrigeren? Ja, en dan krijg ik de bal. En dan heb jij dat al gezien dat hij wil corrigeren? Ja, ik kijk Dan- altijd, voordat ik de bal krijg, kijk ik altijd achter me of iemand is. Hoor je dat? Zeg eens nog een keer. Voordat je de bal krijgt, moet je altijd achter je kijken. Vervolgens wil hij corrigeren. En dan chip je over hem heen met rechts volgens mij. Chip je over hem heen. Ja, en trappen met links. En dan trap je met links erin. Omdat hij zo mooi is. Nog één keer. Nog één keer. Dus Mr. Wise Guy, nu snap je waarom ik hem de beste van de wereld vind. Snap je dat? Over het beste van de wereld gesproken. Er zijn twee die niet normaal is. En Michael heeft een comment achtergelaten wie jij nou het beste vindt. Is dat Messi of Ronaldo? Ik ben voor Real, dus ik sta voor Ronaldo. Maar even los van Real. Ja. Dan alsnog vind je Ronaldo de beste. Ja, En waarom? ja, hij is degene dat me... Allee, als ik... ik volg hem. Soms maak ik het... Allee, doe ik zelf de tricks als hem. En ja, hij scoort ook veel. En ik weet zeker dat hij dit jaar gouden bal gaat winnen. Ja? Laat even in de comment weten of jij dat ook denkt. Dat Cristiano Ronaldo dit jaar de gouden bal gaat winnen. Ken je Stijn? Nee. Ik ook niet. Maar hij heeft wel een comment achtergelaten. Ja. En hij vraagt wat nou jouw mooiste goal ooit is. Mijn mooiste goal is... ik heb wel heel veel goals gescoord, maar als ik er echt eentje uit moet kiezen, is het toch tegen Chelsea. Toen ik het had overleefd. Dat is wel de allermooiste. Ja. Ja. En heb je eentje die, want die hebben we net zeg maar gezien. Heb je ook eentje die je nog weet? Ja, dat was net een 2 keer geleden. Ja? Bij de Premier League tournament. Dat was een vrije trap, bijna aan de middenveld. En ik trap hem echt zoals Ronaldo. En ik zweer het u, de bal deed zo. En dan deklat, paal en binnen. Oei, oei, oei. Tegen wie was dat? Crystal Palace. Die beelden hebben we nog niet, hè? Die tegen Crystal Palace. Die komen later pas. Ja. Is er nog een andere goal waarvan je zegt, ja, die kunnen we wel even laten zien, die je echt mooi vindt? Ja, dat was op het toernooi van Polen in Warwick. Ik kreeg de bal op de lijn en deed Zidane. En dan trap hem in de haakje. In? In de haak. Wat is haak? Zo helemaal boven. In de kruising? Ja. Ah, in Nederland ja, weten we niet wat haak is, hè? Wij kennen alleen kapitein Haak, maar haak weten we niet. Flows 1999. Jij vraagt hoe heet deze kleine man? Volgende keer iets meer moeite doen, want alles staat gewoon in de beschrijving. Maar remember the name. Ryan Bounida. Zeg ik het mooi? Ja. Ryan Bounida. Klinkt beter als Soufiane Tozani. Dikke Boktor, jij vraagt wat is zijn lievelingstruc? Ik zal het even laten zien. Ja, laten zien? Oké, kom maar. Ai, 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 ai. Deze was zo smooth. Weet je wat smooth betekent? Nee. Zo nice, zo netjes. Smooth, dat is die. Ai, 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 ai. Dat is dus de lievelingstruc van Ryan. Hoe gaan we die truc noemen? Niet de AK3 doezen, maar de AK4 doezen. AK4 Doezoe. Ik zeg helemaal mooi. AK4 Doezoe. AK4. Ik weet waarom je AK4 Doezoe noemt. Hè? Deze moet je natuurlijk minimaal 4000 keer oefenen voordat je hem kan. Ja. Of hij is zo moeilijk, deze komt pas in het jaar 4000 uit. Dat kan ook. Jacobi, die heeft gezet, laat wat skills zien. Alsjeblieft, Jacobi. Kun je wat skills laten zien alsjeblieft? Ja. Yes? Oké, kom maar hier naar achteren. De laatste vraag, die is voor mij, sorry. De vraag is van Joey en die vraagt, wat vind jij van Ryan Bounida? Nou, wat ik van hem vind, heb ik eigenlijk al aangegeven. Ik vind hem echt niet normaal. Met pasen, overzicht, skills, dribbles, zelfs met koppen is hij heel erg goed. Tactisch heel erg slim.
Maar wat ik eigenlijk het meest bijzonder aan jou vind, ik heb je nu 2 keer meegemaakt, het is de 2e keer. Ik vind je echt relaxed. Ik vind jou een goed voorbeeld. Je doet niet uit de hoogte, je hebt geen dikke nek, je bent niet arrogant. Ik hoor goede verhalen over jou, ook in de wedstrijden, hoe sportief jij bent. Ook als je onderuit wordt gehaald, je gaat nooit ruzie maken. Af en toe de scheids vragen om een vrije trap, maar dat hoort erbij. Ik bedoel, zoveel tackles worden ook op jou gemaakt, maar over het algemeen, je bent een hele lieve jongen. En ik hoop dat je zo blijft, voor altijd. Beloof je dat? Ja.